vrijdag 30 oktober. En dat is de dag dat premier Balkenende zijn vertrek naar Europa niet langer uitsluit. Is hij een geschikte kandidaat? Ik vind een geschikte kandidaat voor Europa is iemand die veel goesting heeft in Europa, gedreven is, charisma heeft, een visie op Europa, een heel groot sociaal hart bijvoorbeeld. Als je daar Balkenende tegenover zegt, dan ben ik geneigd om te denken, toch niet de ideale kandidaat, nee. Vandaag worden er eigenlijk 3 christendemocraten uit de Benelux genoemd. Hè. Balkenende, Jonker. En in mindere mate, maar in Le Monde is ook al de Belgische premier Van Rompuy genoemd. Oh ja? Ik heb wel een probleem met het feit dat men zo voor de hand liggende keuze komt. Hè. Maar... Wat grijs in het maatpak zittende christendemocraat. Juist. Want hij moet absoluut uit christendemocratische En niet een mooie jonge komen. vrouw in een blauw jurkje bedoelt u? Nee, ik heb geen ambitie. Ik zou heel graag hebben dat het een vrouw wordt. Niet omdat het een vrouw is, maar omdat het vernieuwend zou zijn om met een vrouw te komen. Europa zit de laatste jaren echt in moeilijke papieren. Ik denk dat je dat in Nederland ook wel voelt. In België voelen we dat ook. Mensen geloven niet meer in Europa. Terwijl het zo nodig is, hè, om de economische crisis op te vangen, om de klimaatproblemen op te lossen, maar ook om echte problemen van de mensen op te lossen. En daarvoor heb je gedreven politici nodig. En die hebben charisma nodig. Er zijn zoveel dingen te doen. We moeten 35 miljard ombuigen in dit land. We hebben grote vraagstukken met werkloosheid en het herstel van onze economie. U maakt heel duidelijk, hij kan niet weg, want er is hier veel te veel te doen. Goed. Een van die dingen is dat er moet gekeken worden waar er bezuinigd kan worden. Dus minder ministeries, minder volksvertegenwoordigers. Wat zou nog meer? Minder adviesorganen. Misschien wel minder bestuurslagen, want voor mij mogen de deelraden weg. Ik bedoel, waarom nog zo'n bestuurslaag ertussen? Deelraden weg. Maar we zullen ook in dit veld, in dit domein, zullen wij keuzes gaan maken. Ik heb alle 4 categorieën genoemd, dat ook volksvertegenwoordigers, of het nou gemeenteraden zijn, provinciale staten, dat moet ook bekeken worden of het beter kan, efficiënter kan. En of daarmee de slagvaardigheid van het overheidsapparaat vergroot kan worden. Want het moet natuurlijk niet, het is geen doel op zich, het moet ook een beter functionerende overheid met zich meebrengen. Hij is een fan van jou, dat weet je. Ja, of hij echt fan is, weet ik niet. Maar ik heb hem ooit wel een keer van heel dichtbij gezien. Geknipt voor de baan, zou je toch zeggen, hè, als je het zo zegt. Ja. Pia Dijkstra, je bent voorzitter van de Taskforce Deeltijdbanen Plus, is dat het? Deeltijd Plus. Deeltijd Plus. Ja. Als je onderzoekt, dan blijkt, denk ik, dat de meeste vrouwen die deeltijd werken, ook deeltijd werken omdat ze nog zoveel andere dingen te doen hebben waar zij de eerste verantwoordelijkheid vaak voor hebben. Klopt. Bijvoorbeeld de opvoeding van de kinderen. Dat is voor een deel omdat ze het moeten doen. Maar het is ook omdat vrouwen natuurlijk zelf ook dat naar zich toe trekken. We hebben heel sterk die cultuur waarin de man de kostwinner is, nog steeds. Hè. In Nederland wordt er het meeste gewerkt door vrouwen van heel Europa, 70% bijna. Maar we maken de minste aantal uren met elkaar. Dus inmiddels zijn we er allemaal wel van overtuigd dat het goed is dat vrouwen werken. Vrouwen zijn ook goed opgeleid in Nederland. Maar tegelijkertijd is het aantal uren wat ze maken is heel betrekkelijk. Als je zegt ze vinden het prima, dan is dat omdat het binnen de huidige cultuur ook niet anders kan. En als je zegt van wanneer zou je wel meer willen werken, wanneer zou je het dus minder prima vinden, dan is dat vooral als er de mogelijkheid is om bijvoorbeeld voor een deel thuis te werken, om flexibel te werken. Meer kinderopvang, goede die betaalbaar kinderopvang is. en betaalbaar. In Noorwegen gaan mannen ook op ouderschapsverlof. En als er een dat is kindje ook geboren omdat- wordt, dan blijven die maanden thuis. Kan je dat inbeelden? Nee, een toch? man die Ja, toch? Kunnen mannen heel vaak aankomen met het feit dat ze zeggen, ja, maar als ik minder ga werken en jij gaat meer werken, dan gaat ons inkomen achteruit. Want vrouwen het is verdienen ook in gemiddeld Nederland over het algemeen zo dat vrouwen minder verdienen. Je hebt nu eenmaal een betere samenleving, maar ook een betere economie als je vrouwen op alle mogelijke niveaus tot de topniveaus beperkt. Dat zeg ik niet, dat zeggen top-economen in heel de wereld. Onder de werkende vrouw is maar 40% economisch zelfstandig. En daar verstaan we onder, de definitie daarvan is dat ze 70% van het minimumloon verdienen. Dan ben je al economisch zelfstandig. En je treedt ook tegenwoordig op bij, ik weet niet of u dat programma kent. Dat is Peter Live? Peter Lijfje. Ken je Een dat? Vlaams programma. Ik hoor je nou, ik sta voor een deur. Ik hoop dat ze verrast zullen zijn met mijn thuisconcert. Namens Peter Live. En jij denkt dat je vrouw dat blijft accepteren? Ja, ik geef toe, er zijn wel grenzen. Komt het dat het zo lang duurt voordat er een nieuw album is? Nou, ik heb in de tussentijd een uitstapje gemaakt met duettenalbums. En ik heb bewust ook gezocht naar liedjes die bij me pasten. Wat is nu de hit bijvoorbeeld? Ik heb een aantal nummers, maar in de Bijbel staat geschreven.
Ik vind het een hele mooie mix van liedjes die mooi zijn, maar ook nummers die me vrolijk maken. Het Sterrenfonds. Ja, dat is mijn kindje, zeg maar. Ja. Wat houdt dat in, dat Sterrenfonds? Ik ben ook een aantal keer in een aantal ziekenhuizen geweest waar terminale zieke kinderen waren. En ik vond op een gegeven moment dat ik daar iets voor moest doen. En ik heb mij verplicht om tot zeg maar lengte der dagen, zolang ik zeg maar optreed, een concertje geef of noem maar wat op, gedeelte te storten in deze stichting. En ook het bedrijfsleven die kan daar zeg maar een steentje aan bijdragen, of de donateurs. Daarmee doen wij zeg maar andere stichtingen ondersteunen. Maar ook projecten zeg maar, die wij bijzonder vinden en gerelateerd zijn aan kinderen van 0 tot 16 in eigen land. Proberen wij zeg maar, daar iets voor te betekenen. En dat is dat Sterrenfonds? Dat is het Sterrenfonds. Ja.